In Nederland moeten we ons beschermen tegen het water. Al eeuwen bouwen we hoge dijken om het water te weren. En dat gaat ten koste van de natuur. Maar er is veel veranderd. We kennen het water beter en kunnen anders omgaan met waterveiligheid. Daarom verzamelen we kennis om te werken met de natuur. We onderzoeken de inzet van begroeide vooroevers voor onze waterveiligheid. En de zekerheden die nodig zijn om dit systeem te implementeren. Zoals meer kennis over precieze werking van vooroevers en nieuwe vormen van samenwerking tussen natuurorganisaties en waterbeheerders. Als we ons blikveld nu eens verruimen, als we het water niet alleen zien als een vijand, maar de krachten van getij en golven ook gebruiken in ons voordeel, wat brengt het ons dan? In een situatie zonder vooroevers is bij hoog water of stormvloed de golfbelasting op de dijk hoog. Wat gebeurt er in een situatie met vooroevers? Het systeem van slikken en schorren werkt remmend op de golfslag. Elke vooroever heeft een gelijke opbouw in gradiënten. We onderzoeken de dempende werking van sediment en begroeiing. De dijk wordt minder zwaar belast. Deze hoeft minder zwaar en hoog te zijn. De oorspronkelijke natuur blijft beter intact. Al eeuwenlang voert het water van zee en rivieren slipdeeltjes aan. Het zijn de bouwstenen van Nederland. Dat natuurlijke proces is nog altijd aanwezig. Maar hoe het precies werkt, weten we nog niet. Wat doet de bodem in het gebied? Welke dynamiek is er nodig voor aanslibbing? En op welke locaties kunnen nieuwe vooroevers aangroeien? Als we de delta begrijpen, kunnen we de natuurlijke processen gericht gebruiken. De begroeiing vangt met elk getijde nieuw sediment in. Bij een stijging van de zeespiegel stijgt de vooroever mee. De dijk hoeft niet steeds hoger te worden. Zo kan de natuur zich blijven ontwikkelen. We laten eeuwenoude processen het werk doen. We bouwen aan een veiliger Nederland, met ruimte voor bijzondere natuur, waar we van kunnen blijven genieten.